Goedemorgen. Goedemorgen. Je mag gaan zitten. Je hebt twee blokjes nodig. Of boekjes samengebonden. Of een dikke boek. Iets waar je op kunt steunen. Je gaat dat misschien echt wel nodig hebben vandaag. En dan moet je gaan zitten op een blokje of op een kussen als je dat toch in de buurt hebt. En doe je ogen even toe. En beweeg wat je vindt dat je moet bewegen. Misschien wil je direct stilzitten. Misschien wil je opzij bewegen. Misschien wil je van voren naar achter bewegen. So close your eyes and feel what you need. Maybe you want to move, maybe you want stillness immediately. Look for the center, the middle part of your sit bones. Voel als je een beetje naar voren gaat, zit er meer van voren op je zitbotjes. Als je meer naar achter gaat, zit er meer naar achter op je zitbotjes. Als je opzij gaat, zit er meer opzij. Dus probeer te bewegen als je nog iets wil bewegen. Misschien wil je nog je benen bewegen, misschien je schouders, misschien je hoofd, misschien je nek. En kom dan tot het midden van je zitbotjes. Draai je handpalmen dan naar boven. Find stillness. And breathe. Just check your breath. Nog niks veranderen, gewoon voelen. Voelen of je ademhaling traag of snel is. Voel waar dat je die ademhaling voelt. Misschien in je borst, misschien meer in je buik. Just notice your breath. Do not change. Just notice. En probeer dan je ademhaling trager te krijgen. Try to slow down the breath. Trek dan zachtjes je navel naar je rug. Trek je navel weg van je schaambeen. So pull your navel to the spine. Pull your navel far away from your pubic bone. Keep it there. Squeeze your pelvic floor. Span je bekkenbodem. Denk dat er een papiertje tussen je anus en je genitaliën zit dat je wilt opfrommelen. En omhoog wil trekken. En probeer dat papiertje daar te houden tot 12 uur. So I think there is a paper between your anus and your genitals. And you try to wrap your paper and pull it up. And then keep it there till 12 o'clock. En dat doe je om je onderrug te beschermen. Die bovenrug wordt beschermd door je ribben. Is ook minder flexibel. Die onderrug wordt veel minder beschermd. Dus je probeert zelf een spiercorset te maken om die rug te beschermen in je staande poses. Dus als je nu ademt, voel je dat je buik niet op en neer gaat. Want je houdt die spanning, je houdt je navel in en op. So when you breathe, your belly is not moving. Onder je navel en buik blijft alles stil. En probeer zachtjes je ribben open te trekken. Dus misschien leg je handen even op je ribben. En probeer zachtjes je ribben tegen je handen te duwen als je ademt. So close your throat a little, like you whisper or you have to cough. Hou die keel gesloten. Als je uitademt. Als je inademt. En juist door de keel toe te nijpen,
moet je trager en minder intens ademen. En juist door trager en minder intens te ademen, kun je veel meer plaats maken tussen die ribben. Dus leg je handen op je ribben en probeer zachtjes die ribben tegen je handen te duwen. Misschien wil je een paar keer met je mond open, dan hoor je jezelf beter ademen. Adem uit. Breathe in. Breathe out. Probeer je ademhaling langer te maken. En houd je navel in en op als je uitademt. Keep your navel in and up when you breathe out. Try to lengthen the breath so you can make more space. En uiteindelijk is die ademhaling het allerbelangrijkste in de yoga flow. Dus eender wat je doet, subiet, probeer die ademhaling te controleren. Als je voelt dat die ademhaling niet meer gecontroleerd is, dan zijn er waarschijnlijk te veel aan het doen. Of met je aandacht ergens helemaal anders. Dat is ook een optie. So keep the breath. Linkerhand op je rechterbeen, rechterhand op je heiligbeen of ergens op je kussen of op de grond. Achter je en breathe in, lengthen the back. And breathe out, turn the right shoulder to the back. Keep the tension in your belly, keep the tension in your pelvic floor. Breathe in. Breathe out. Vier tellen als je inademt. Vier tellen als je uitademt. En probeer die vier tellen gedurende je hele yoga flow te houden, subiet. Probeer niet te versnellen, niet te vertragen. Probeer elke keer als je inademt tijd te pakken om plaats te maken. So every breath in during the flow, you try to make space. Take the time to make space. Breathe space. Wissel je handen. Breathe in, lengthen the back. Voel dat je nog in het midden van je zitbotje zit. And breathe out and turn the left shoulder to the back. Spanning in je buik, in je bekkenbodem. En kom rustig terug. Ademing, kom op met die armen. Kruis je vingers, doe je handpalmen naar boven. Drop the shoulders. Misschien kunnen die armen meer naar achter, misschien helemaal niet. En dan stay hier en stay with your breath. Breathe in. And when you breathe out, go to the left. Keep the right sit bone down. Keep your right knee down. So feel the stretch in the right side of your body. Blijf die handpalmen naar boven duwen.
je linker zitpotje even zwaar als je rechter zitpotje in je blokje of in je mat of in je kussen te duwen. En dan kom terug. Laat je armen zakken. Press your feet the other way. Of leg je een andere voet voor. En dan breng je rechter vingers onder je bil. Dus met je handpalm naar boven. Gewoon om die rechter schouder laag te halen. Kom je linker vingers juist boven je oor. En laat je linker oor naar je linker schouder zakken. En dan focus back to the breath. Keep tension in your belly, keep tension in your pelvic floor. Open your ribcage when you breathe in. Keep your navel in and up when you breathe out. Breathing space in your chest. Rustig met je hoofd terug recht. Breng je rechterhand onder je bil. Linkerhand, sorry. Rechtervingers juist boven je oor. En laat die oor zakken naar rechts. So keep the left shoulder low. Keep your navel in and up. Breathe space when you breathe in. Keep your navel in and up when you breathe out. En kom je hoofd rustig terug recht. En laat los. Breng je handen terug op je benen. Draai je neus naar rechts. Trek je kin naar beneden. Kom rustig naar links. Totdat je naar links kijkt. En laat je kin zakken. En kijk naar rechts. Probeer je neus nog meer naar rechts, nog meer naar achter te draaien. Drop your chin. Move your head to the left. And try to bring your nose a little more to the back, to the left. En terug. Kin laten zakken. Gooi kin naar je borst trekken. Kijk naar rechts, probeer achter u te kijken. Meeuwogen toe mag. Drop your chin. Move your head slowly to the left. Kijk naar links en mag meeuwogen toe. Probeer meer naar achter te draaien. En drop. Naar rechts. Kijk naar rechts. Drop your chin. Links. Look to the back.
Drop your chin. Nou, van hier kijk naar achter en dan langs voor. Naar links, zo ver als je kunt naar achter. En langs voor. Naar rechts, zo ver als je kunt naar achter. You can keep your eyes closed. Just feel how far you can go to the left. Move slow enough. Je nekwerveltjes, die zijn klein en fragiel. Just feel how far you can go. And doing this, the ujjayi breathing is still going on. Dus je navel is nog altijd naar je rug. Bekkenbodem is nog altijd opgespannen. Trek je ribben open als je inademt. Hou je navel in en op. Als je uitademt. En dan kom je hoofd in het midden. Kruis je vingers. Maar kruis je vingers is in de andere richting dan wat je normaal zou doen. En breng je handen achter je hoofd. En dan laat je hoofd zakken. Maak je rug eerst lang. Lengthen the back first. You're in the middle of your seat bones. And then drop your head. Drop your elbows. Breathe space in the chest when you breathe in. Keep the back long when you breathe out. Die nekoefeningen, we doen die niet altijd, maar af en toe is dat echt super belangrijk. Zeker als je veel achter je bureau zit of in je auto zit. Die nek heeft echt wel veel spanning en als je die nek losmaakt voor je yoga practice, dan is er echt super veel baat bij. Dan voel je je practice beter. Oké. Kom rustig van je kussen. Tussen is het warm genoeg. Kom over je voeten op je handen en je knieën. En draai je vingers naar achter. Pinkjes tegen elkaar. Buig je elleboog een klein beetje. Micro bend your elbows. En doe cat-cow. So breathe in, lower down the back. And breathe out, push your back up. Adem in, laat je rug zakken. Adem uit en duw die rug op. Adem in, laat je rug zakken. Adem uit en duw die rug op. Inademen, laat zakken. Uitademen, duw op. Breathe in, lower down. And if you push your back up, try to push your bum a little more to the back. And if you want more stretch, walk your knees a little more to the back. Hou die armen een klein beetje gebogen. And push your hands in the floor when you push your back up. Breathing, lower down. Breathe out, push up. Breathing, lower down. Breathe out, push up. And then close your knees. Come on your feet, shake it. And now do the same thing, but with the back of your hands in the floor. So spread your fingers. Thumbs together. Maybe if you want more stretch, walk your knees more to the back. Push your hands in the floor. Try to straighten the arms. I cannot, but you
some people can, so try. Then breathing, lower down the back and breathe out, push your back up. Adem in natuurlijk zakken. And breathe out and push your back up. Adem in natuurlijk zakken. Breathe out, push your back up. Ready? En als je die rug naar boven duwt, duw die poep een beetje naar achter. Adem in, laat die rug zakken. Adem uit, duw die rug op. Adem in, laat die rug zakken. En adem uit, duw die rug op. Nog twee keer, inadem en laat zakken. Uitademen, duw op. Laatste. En dan trek je knieën open. Breng je vingertoppen in de grond. Want je kunt niet op die handen steunen nu. En duw die poep naar achter. Lengthen de buik. Push with your fingertips. En dan duw je op en breng je linkerarm naar rechts. En dan first try to circle with the left wrist. Dus maak die pols los. En dan blijf hier en probeer dan nu rechter elleboog, je rechter schouder naar boven te brengen. Push the right shoulder, your right elbow up. Voel dat je nog spanning hebt in je buik, in je bekkenbodem. Keep the tension in your belly, in your pelvic floor. Vier tellen inademen, vier tellen uit. En dan gaan we rustig terug. En wissel. Rechterarm naar links. Circle your wrists. En doe die linker elleboog, die linker schouder omhoog. Keep tension in your belly. Wandel je handen dichterbij, breng je knieën dichterbij, pak je blokjes of iets waar je op kunt steunen en strek je benen uit. Breng je dikke tenen bijna tegen elkaar en dan probeer je tenen zo ver als je kunt uit elkaar te trekken. En come on your knees. Come on your heels, op je tenen. Hè. Zie dat je niet alle pret mist. Goed doorzakken met je zitbadjes op je hielen. En dan probeer die rug lang te maken. Ik vind dat echt helemaal niet prettig. Dus als ik een klein beetje steun op mijn blokjes, heb ik een beetje controle over hoe groot dat mijn stretch is. Dus probeer die schouders boven je heup te houden. Control your breath, open your ribcage when you breathe in. Keep tension in your belly, in your pelvic floor when you breathe out.
3 more breaths. One more breath. Slowly come out because it's painful when you get out. Maar toch? Ik klop je voet. Wow. But it's a good stretch, I promise. Okay. Zit aan je handen. Spreid je vingers. Wijsvingers evenwijdig met elkaar. Zet je tenen. Come in your downward facing dog. And just walk your dog. And feel. Feel the stretch. Duw die handen in de grond. Voel elke vinger in de grond. Relax your head. Hou spanning in je buik, in je bekkenbodem. En dan kom hoog op je tenen. En draai je twee hielen naar links. En duw je zitbadjes terug naar achter. Zoals een normale downward facing dog. Slow breaths. En kom terug en draai je hielen naar rechts. Duw die zitbotjes naar achter. En kom terug. Kom op je knieën, wandel je handen naar voren, breng je schouders weg van je oren en laat je rustig zakken. Ontspan je buik hier even, relax your belly to breathe here, want dan ontspan je diafragma. Misschien komt je kin op de grond, misschien je voorhoofd. En duw op je handen. Zet die handen terug onder je schouders. Duw die rug even omhoog. Wijsvingers evenwijdig met elkaar. Zet je tenen. Downward facing dog. En kom hoog op je tenen. Round your back. Kom met je schouders boven je polsen. En dan laat rustig je heupzakje blijven op je tenen. Upward facing dog. Als dat niet goed voelt in je rug, dan doe je te veel. En dan buig je benen. Duw die zitbotjes naar achter en come back in your downward facing dog. And now we do it again. So pull your navel to the spine, around your back. Feel like Michael Jackson. And then drop your hip. Open the chest, bend your knees and push your bum to the back. And feel like Beyoncé. Do it again, around your back. Michael Jackson. Open your chest, drop your knees, feel like Beyoncé, and do it a few more times. So if you do it in the other direction, it's like rounding the spine. Drop your hip, bending your knees, downward facing dog, up. Breathe out.
Breathing. Breathe out. Breathing. Strong legs, strong belly. And then stay in your downward facing dog. Lift the right leg. Open your belly to the right. Push your sit bones to the back. Open your toes. Turn your toes up to the sky. Breathe. Lift your left heel and bring your foot between your hips. Maybe this is not happening, then grab your foot. Use your blocks. Drop your hip. Duw die knie naar voren. Slow breaths. Probeer die borst open te houden. Misschien steun op je vuisten. En dan laat rustig je knie zakken. En probeer die blokjes misschien ietsje meer naar achter te zitten. En probeer die borst open te krijgen. Maar hou spanning in je buik, in je bekkenbodem, open de shoulders. Duw die voorste knie naar voren. En duw op je voorste voet en duw die poepen naar achter. Trek je tenen naar je toe. Haal die borst open. En probeer met je neus naar je voorste knie te gaan. Wandel die blokjes naar voren. Adem in. Drop your hip, push your chest to the front. And then breathe out, push your bum to the back, kiss your knee. Adem in. Breathe out. Adem in. Energize the back of your right leg. And breathe out. Adem in. En uit. Adem in. Uit. Adem in. Uit. One more time. En kom terug. Misschien naar blokjes. Strek je achterste been. En zet je linkerhand op de grond of op een blokje. En trek je rechterarm op. Duw die knie naar voren. Push your heel to the back. Open the chest. And just circle your arms. Breathe out. And in. One more time. Breathe in. And try to use your legs more and then try to come on your left fingertips. Stronger legs. Strong belly. Breathe in. Come on the right fingertips. Come on your back heel. Dus duw die voet in de grond. En dan make sure that your
sit bones are going to the back, and then lift your left arm. Breathe in. And breathe out, bring your arm to rechts. Adem in, keep your arm next to your knee, your right arm. Breathe out. Adem in. One more time. Stay. Adem in. And an adem uit. Zet die handen op je mat. Kom in plank. Rechterknie op de grond. Draai je voet naar rechts. En open. Breathe in. Breathe out. Straighten and lift the right leg. Bring it over your left leg. And do the wild thing. Breathe in. Adem uit, hef je rechterbeen. So option 1 is bring your knee on the floor. Option 2, bring your leg to the left. And breathe out. Lift over, wilding. Breathe in, breathe out. Lift, knee. Of sagat. Breathe in. Bring your hand. Lift over. Waltzing. One more time. Dus hef je been. Misschien zet je knie. Misschien strek je been. And come back. Lift over. Waltzing. And an adem in, adem uit, plank, all the way down, misschien op je knieën, misschien op je voeten. Vingertoppen, lifting the shoulders, duw de bovenkant van je voeten in de grond. Breathe out. Two more times. One more time. Blijf hier. Zet je handen, duw die ellebogen dichter bij elkaar. Upward facing dog. Lift. Downward facing dog. Linkerbeen, open je belly. Draai je tenen open. Doe die zitpotjes naar achter. Draai die buik. Kom hoog op je rechtertenen. Breng die voet tussen je handen. Als dat niet lukt, pak hem vast. Pak je blokjes. Duw die voorste knie naar voren. Duw die achterste heel naar achter. Feel your hip. Wake up your hip. Strong legs. Let your knees rustig zakken. Maybe bring the blocks a little more to the back.
Bring the elbows to the back, drop the shoulders, duw die knie naar voren. Hou spanning in die back, open the chest. Slow breaths. Oké, duw op je voorste voet en duw je zitpootjes naar achter. Maybe lower down the blocks and then try to go with your nose to your knee. The first time is the most difficult one. Okay, and then go to the front. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Voel dat je misschien al dichter bij je been komt, of misschien ook niet. Whatever. Two more times. One more time. En dan blijf je hier. Strek je achterste been. Open je fingertips. Strong legs. En dan zet je rechterhand op je mat en breng je linkerarm op. Maybe do it on your fingertips. Try to have stronger legs and breathe out. Breathe in. The block on the inside. Maybe you don't use a block. Bring your back heel in the floor. Make sure that your sit bones are going to the back. Try if you can come on your fingertips and then lift your right arm. Dus doe die zitpotjes naar achter. Breathe in. Breathe out. Breathe in. And out. Voel hoe ver dat jij kunt openen. Two more times. One more time. Stay here. Adem in, adem uit. Zet je handen, kom in plank. Breng je linkerknie op de grond, draai die voet naar links. Strek je rechterkant. Adem in, adem uit.
Geef je linkerbeen over je rechterbeen, wating. Adem in, adem uit, hef. So maybe you're on your knee, maybe straighten the leg. And bring your hand, lift over, wilting. Knee or straighten. And again, up, lift, open, wilting. Plank, knee or straighten. Last time, check, check, wilting. Plank, go down. Zet je vingertoppen achter de schouders. Strong legs, lift your shoulders, breathe in. En uit. Doe die voet in de grond, breathe in. Breathe in. Breathe in. Try to feel good. If it is painful, then you do too much. And then just go down. Turn your nose to the right and just feel your body. Feel your heart. Turn your nose to the left. Feel the difference in your neck, maybe. Okay, set the hand. Breathe in. Upward facing dog or cobra. Breathe out. Downward facing dog. Push your heels to the back. Lift the right leg. Bring your foot between your hands. So if that's not okay, then grab your foot, bring him closer. Now walk your left foot a little closer to the right one. Breathe in. Turn your belly down. Push your sit bones to the back. Breathe in and then take your time to come closer with your nose to the right knee. Do the same thing, lifting your heels. Lift your heels, lift both heels, bring your nose to your right knee. Okay, drop your feet. Pak een blokje, bend your front leg. Breng je blokje naar voren en naar rechts. Breng je buik naar beneden. En dan open your hip. Keep your hand here or straighten. And then try, if you can, lift your right fingertips from your block. En dan breathe in en breng je linkerknie achter je rechterknie. Kom in Shiva squat. Sink. Sink, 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 sink. Trek je linkerarm naar voren en breng nu de buitenkant van je linkerarm tegen de buitenkant van je rechterbeen. En duw die arm naar beneden en als je die arm naar beneden duwt, kun je die schouder omhoog trekken. Breathe out. Breathe in. Dus duw die arm naar je been toe. Breathe out. And breathe in. Push with your left arm to the right leg. Breathe out.
Breathing, keep your bum low. Breathe out. Push with your left arm. One more time, breathe out. And breathe in. Okay, bring your palms together. Bring the weight on your right foot. Lift your left leg. Bring your foot to the back. Oh yeah, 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 yeah. Make a twist. Come on, breathe. Make your twist. Breathe. Make your twist. Breathe in. Breathe out. Plank. Breathe in. Breathe out. Handen achter, lift the shoulders. Upward facing dog. Downward facing dog. Breathe in your downward facing dog. Use your hands. Use your legs. Even in your been. Adem in. Breng je voet tussen je handen. En als dat niet gaat, pak hem vast. Stap je achterste voet ietsje dichterbij. Push your seat bones to the back. Turn your belly to your yoga mat. Adem in. Kiss your knee. Or try. Stay here. Lift both heels. Strong legs, maybe put your hands on blocks. Drop your heels, buig je linkerbeen, breng je blokje naar voren en naar links. Breng eerst je buik naar beneden. Then turn your belly up. Push your left foot in the yoga mat in and try if you can lift your fingertips from your block. Strong right leg. Feel the difference in balance. This side for me is much easier. And then breathe in. And breathe out. And bring your right knee behind your left knee. Shiva squat. Drop your hip. Slow breaths. Sink, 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 sink. Open the chest. Reach out. Bring the buitenkant van je naam. Tegen de buitenkant van je been. And do. Push with the right arm. Open. Breathe out. Breathe in. Do. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Two more times. Breathe in. One more time. Stay here. Palms together. Ah, feel my leg. Look down. Bring your weight on your left leg. Lift your right leg. Bring your foot to the back. Whoopsie, whoopsie, whoopsie. Twist. Breathe in. Breathe out. Bring your hands. Come in plank. Maybe here, maybe on your knees. Go all the way down. Handen achter. Lift the shoulders. Upward facing dog. Downward facing dog. Strong breaths. Duw je handen weg van je mat. Duw je hielen naar je mat. Duw je hielen naar achter. Voel spanning in je buik. Breathe in. Buig je benen. Awkward jump.
to your hands and go all the way down. Sink, straighten the legs, go with your arm around your leg, lengthen the back, zet uw vingertoppen achter, activate your left leg, breathe in lengthen and breathe out and turn the right shoulder to the back. Push your left knee down, keep tension in your belly. And then bring your right foot out. Breng je schouders tegen je been. Adem in. Trek je arm eerst naar voren. En kom rond dat been. Grab your fingertips. If you cannot catch the left hand, that's okay. Then bring the left fingertips in the back. Grab the right shin. Breathe in. Now push with the right arm. Push your knee to the back to bring your nose to the front. Or when you can wrap, push your knee to the back, push the right foot in the floor. Strong legs, pushing with the right foot, push the left knee down. Keep your heart open. And come back. Lift your legs. In case Instagram is stopping, I think we have time enough, but in case it's stopping, then please do the other side. I will start up again when it falls out. Okay, so the other side. Kom rond je been. Lengte maken, zet je vingertoppen, adem in. Draai je linker schouder achter. Dus moest het uitvallen, je hebt geen tijd om opnieuw te starten. Zeker zien dat je die andere kant alle twee doet. Dus zullen ze ook naar voren komen. En kom altijd even in Shavasana. Maar ik start opnieuw op voor de finishing poses. 10 minuutjes. Als je nog 10 minuutjes tijd hebt. Look to the front. Bring your foot on the outside. Breng je schouder langs de binnenkant. Inademen, eerst lengte maken. Dus ofwel rond je been wrappen en pakken. Ofwel zet je rechtervingertop schuin achter. Pak je linker scheenbeen, adem in. Duw je been naar achter en kom met je neus naar voren. Of wrap. Je rechterknie in de grond, je linkervoet in de grond. En kom rustig op. Zak je benen.